De muziek draait weer in jeugdzoos Het Piepke in Sewaard. Haast 2 jaar na de allesverwoestende brand kan een van de bekendste jeugdmoetingsplakken in de regio weer iepen. En 2 jaar geen Piepke, dat wie best een gemis. Het bestaat al 50 jaar en wie voor alle generaties weer wel een plak waar ze bekend mee zijn, waar ze in het weekend vaak aan. En ook voor ons, wij gaan 1 keer in de maand zo'n feestje en we zitten hier zelf ook nog wel eens op een vrede zaterdag, Jan en mij gewoon in mijn groep. En we hebben gewoon plaatjes tussen, maar er kwamen dus hier en we moeten hier die vrienden en vriendinnen en leerden ze naar je meesten kennen. Dat is wel heel belangrijk voor ons. Met dank aan een crowdfunding, de verzekering en oeren vrijwilligerswerk kinderen we feesten weer in Sewaard. En hierlien betreedt het bestuur het aanbaande Piepke weer voor het eerst zoen te braan. We eigenlijk helemaal plat, dus eigenlijk is alles op mij opbouwd. En toen moesten we natuurlijk alles op mij indelen. Het kon natuurlijk net hetzelfde worden als hier, dat is altijd oors, want die sfeer hier is moeilijk hetzelfde weer ombrengen. Alleen bij een pering heb ik oorsdienst zoals de bar. De bar die hebben we aan de overkant die zit dan aan de linkerkant. En dan was de berg ook gewoon direct erachter, dus het is heel makkelijk even de first aansluiten. Maar het gloednaaie Piepke in een soort van oude stijl kunnen de jongeren in Sewaard en omkrieken. Er werd jerentje aan. Het openingsweekend staat 4, 5 en 6 juli al voor de door. Vreed hebben we eerst feest en dan zaterdag en dan snijden midden. En dan is het vreed is wat meer voor alle leeftijden, dus we echt alle leeftijden bij beloeken. En zaterdag is 18 plus, wat meer voor de ouderen, want die komen misschien wel eens wat minder op de vreed. En de snijden voor iedereen, dus matinee vanaf 3 uur. Hoop ik dat de ouderen meestal wat meer komen, die wat meer net naar het druk feestje willen. Dat die ook even hier boven komen, dat we voor iedereen wat hebben.